Dit zijn mijn ouders, Mimi Dwinger en Barend Boers. Ze trouwen in de Leeuwarder Synagoge op 18 april 1939. Een jaar voordat de oorlog uitbreekt. Mijn moeder groeide op in Leeuwarden en mijn vader in Amsterdam. Deze unieke film van hun bruiloft hebben zij zelf waarschijnlijk nooit gezien. Hij zat in een koffer. Alles wat herinnert aan de oorlog en aan het leven ervoor, stopte ze hierin. Er werd niet over gesproken. Het was de koffer die niet open moest, niet opengemaakt mocht worden. Onze hele jeugd en tot ver na onze jeugd lang. Geen haar op je hoofd die eraan dacht om te vragen of je daarin mocht kijken. Ja, ik weet niet of ik nou zo gretig was om hem te openen. Mijn ouders overleefden de oorlog. Ze wachten niet af. Ze doken niet onder. Maar ze namen het moedige besluit te vluchten naar de vrije wereld. Wat volgde was een 7 maanden durende, levensgevaarlijke reis door Europa. Talloze malen zaten ze gevangen. Maar ze wisten wonderwel alle beproevingen te doorstaan om aan de nazi's te ontsnappen. Good for one visit, not exceeding 10 days. Mijn ouders waren niet de enige Nederlandse Joden die in de oorlog als vluchtelingen door Europa trokken. Maar hoe dat ging, wat ze op hun vluchtweg tegenkwamen, daar zijn eigenlijk maar weinig getuigenissen van. Ook voor mij en mijn 2 zussen is het altijd een grote witte vlek in onze familieatlas gebleven. Alvast daar. El Schindler de Sabadell. Kom zien. Ja, dat zeg ik. Ja. Dit. Mijn moeder zei altijd, als ik alles probeerde een vraag te stellen, ons verhaal is helemaal niet belangrijk. We zijn niet in de concentratiekampen geweest. Punt uit. En ik begrijp natuurlijk die bescheidenheid aan de ene kant van, tja, wij zijn gered. En 100 en 2000 Nederlandse Joden zijn niet gered. Dus waar hebben wij het over? Ik weet wel, zeker voor mijzelf, hoe belangrijk het is dat dat verhaal van die weinigen die zichzelf gered hebben en die gered zijn met behulp van zoveel op die vluchtweg, dat dat een heel belangrijk verhaal is. Ze hoopte, dat denk ik. Ze hoopte op een goede afloop.